Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten met Ton. En waar moet ik dan eigenlijk naartoe? Je weet het al, ik ga heel even naar Limburg Plant in Eck. En daar zullen ze me verder kunnen helpen. Ik ga op zoek naar Diana. Oh. Hey Diana, heb ze al die beumel erop gedragen? Ja, Ton. Dat ben niet, dat is eigenlijk Bas zijn specialiteit. Om dit soort beumel met een aanhanger te laaien. Oh, die luidt hevig op. Ja. Oh, dat wilde er weer met. Ik dacht al, ik denk dat Diana heeft dat al gesleept met die grote beum, maar dat is dan niet zo. Nee. Ja. Wat gaat Bas ermee doen? Ja, die is in voor een klein van ons in Z8. Die gaan met een boomgaard, gewoon die plantje. Ja, en ik breng die dan tot daar, weer afgeladen door. En dan gaan de mensen die zelf plantje uiteindelijk. Is dat niet erg dat die blaaier al geel zijn dan of groen eigenlijk? Nee, dat is eigenlijk een teken toch dat de boom nu zo weer een rust zijn. Als de boom ook niet een rust is, kunnen ze sowieso ook niet goed doen met de kluit. Dus dat, ja, die hebben eigenlijk, ja, die moeten dat blad moet op hebben voordat we ze kunnen rooien, zeg maar. Dus dat is wel belangrijk. Dus dan moeten ze nu een stuk of 7, 8 grote gaten graven of toch niet met de zuipen op, hè? Ja, dat is toch niet een weg. Dat is toch wat de lui zelf doen dan, hè? Dus, oh, nu zit ze maar alleen erin? Ik glij ze alleen maar af. Dus, oh, ja. Kijk, dat is eigenlijk het werk, hè? Ja. Wat zijn dit voor boom? Dit zijn prunussen. Dit is een soort sierkers eigenlijk. Het is al natuurlijk wel een flink muitje. Dit zijn al 25, 30ers natuurlijk. Wat wil dat zeggen, 2530? 2530 wil eigenlijk de stam omtrek in centimeters. En dat meten we over een meter hoogte. Dus zeg maar de maat wat vanaf de grondslagmuts, dat is eigenlijk meestal hier werden ook de etiketten op die hoogte ongeveer gehangen. Wat hij op die hoogte heeft van stamomtrek. Ik kan die ook even laten zien. Dan geluid op Indiana. Ja, dat ze eigenlijk hier als het ware mutsen de stam. Ja, deze is dan net over de 25. En door aan de hand van die maat wordt ook de prijs van de boom bepaald. Oké. Ja, Ton, weer het geleerd, hè? Ja, de prumus, dat is een sierkers. Kent ze die eten? Nee, die kent ze niet eten, Ton. Dus meer voor de bloesem. Prachtige, hele schone bloesem hebben. Ja, die hebben we geloof ik al eens een keer in ons programma gehad, hè? Ja, dat kan, ja. Ja, dat is toch wel te groot voor bij mij in de tuin. Ik heb er maar een van 2 vierkante meter, dat kunnen ze niet al te ruilen. Ja, Diana, we zijn op weg naar de tuin van de jeugd, hè? Ja, de jeugd. De jeugdtuin. De jeugdtuin. Daar heb je weer het bijgebouwd. Ja, daar heb ik het bijgebouwd. Dan weer niet. Erik Stevens, de jong, die doet dat zelf maken. Ja. Dus, en dan hebben we inderdaad een kastje laten bouwen hier. Een hippe broeikas, is ze? Ja. En de bedoeling is dadelijk dat we hier dan inderdaad ook groentes en kruiden in gaan. Oh! Ja, zie ze. Kijk, zie. Dat is mooi zeg. Ja, het is een nieuwe aanwinst van de fruittuin. Aardbeien staan nog erin. Maar ja, ik heb maar die plantjes weer vervangen, of die staan? Nee, ik denk niet. Ik denk dat die aardbeienboeten gaan zitten. Maar hier komt nog een bijtje in. En gaat turfelkus, tomaten, paprika's, sla, dat soort dingen eigenlijk allemaal. En dan kan ze hem hier fijn droog ze laten groeien. Dus dat is eigenlijk een groeiseren, als ik het goed begreep, hoor. Ja. Een hippe broeikas. Ja. Een hippe, ja. Een hippe, ja. Ja, eigenlijk moest ze dan nog het gele, het groen strepen erover. Hè? Dat zit er helemaal in de hippe tieten. Ja, dat is... Ja, maar dan kan ik dat niet komen doen. Ja, dat kent. Dat liekt me wel. Gaat voor wie mij. Je kunt ze hem ook kleiner maken. Dat kent zo inderdaad ook kleiner laten maken. Dus dan is het hem wel, heb ik het niet tegen mijn vragen en zorg dat je hem krijgt. Ja, dan komt ze naar hier tonen en dan kijken we en dan zorg ik ervoor dat daar heb ik wel interesse in, zeg. Ja, mooi. Jawel, dat is wel mooi, zo'n kweekzeren. Ja. Dat vind ik wel chic. Ja, november, Diana, dan is eigenlijk niet meer veel in de dorp. Bij mij is in ieder geval niks, maar doen die kinderen hier nog wel? Of, Nee.
Het enige wat nog moet gebeuren nu is een keer het gras maaien niet. En inderdaad gaat onkruid nog goed trekken. En verder laten we het met rust doen. En de kind gewoon nu het gras nog mee? Ik zou nu voor de laatste keer zo we het nog eens kunnen maaien. Het staat erg wachtig. En dan laten we het inderdaad liggen tot het weer begint te groeien. En wanneer is dat ongeveer? Ja, dat zal ergens zo rond maart, april zijn. Dan ligt ook een beetje in het weer. Als we weer zo'n hete zomer krijgen, dan gaat dat ook, of zo'n heet voorjaar, dan gaat dat gras een stuk sneller groeien. Nou, dan kom je in maart hier even terug. Dan gaan we eens kijken dan kunnen we eens kijken wat het gaat geven. Nee, wat hier in de seren al gekweekt is, want dat kind toch gewoon doorgaan, neem ik aan. Dat kind gewoon doorgaan, ja. Dus dan gaan we binnenkort ook eens met experimenteren. En dan, natuurlijk ook voor de kinderen natuurlijk, om ook te leren wie ze het moeten doen. Het stekken van tomatenplantjes en sla en komkommers, paprika's, eigenlijk dat allemaal. Ja. Ook mini-paprikaatjes. Ook mini-paprika's, moesten we eens komen proeven. Ja, die eet ik elke morgen, dus dat is voor mij heel interessant. Ja. Dan hoor je de mensen niet meer te kopen. Ja, Diane, dit is dan eigenlijk wel de rustperiode vannacht. Dan op vakantie, zal ik zeggen. Het hartstikke dag. Wieso? Maar mijn lief Ton, voor ons begint nu eigenlijk weer de hectiek op en top. Dus iedereen nu het koud vindt en eerder naar binnen gaat en na het weer en de hijsen dan moet doen. Ja, dan moeten we weer aanpakken. En dan, wat doet je dan zoal? We beginnen nu met het doen van de bui, moet volle grond. Ja. Nu rond november, december, zodra de bui de blaaier verloren hebben, dan kunnen we weer de bui moeten volle grondje halen. En dan begint eigenlijk het ganse pootseizoen. Dus de beukenhagen, de laurieren, de taxes, de buim zoals je straks had gezien, de kluiten kunnen uitgehaald worden. Ja, hier staat ook weer gaat buim weer klaar vertrekt, neem ik aan. Het is een eiken met kluit. Dus Oh, maar die werden nu wel voornamelijk met kluit uitgedaan. Ligt er nog aan. Sommige buimen werden met kluit uitgedaan en andere gewoon met blote wortel. Dit zijn eigenlijk weer buimen met kluit. Het voordeel van met kluit is altijd, dan zit de grond eigenlijk eromheen hoe de boom ook ingeteeld is geworden. Oh, dan gaat er beter aan, of makkelijker? Ja, dan gaat het er ook makkelijker aan en dat is sowieso beter. En, dus dit is eigenlijk nu wat voor ons nu op volle gang wat weer aan het doen zijn. Ja. Ja, Diane, hier staat het dan allemaal, hè? Ja, hier inderdaad. Zo is de zus. Ja, dit zijn buimen met blote wortel, zoals u dat doet. Dus die kunnen nu ook gepoot worden. Oh, die zijn allemaal klaar voor de planten? Ja, dit is eigenlijk allemaal klaar voor bestellingen. En meestal gaat nog gemeentes, die grote hoeveelheden. Ja, en gewoon voor tuinen, dat is alles op. Dus de ene heeft er 5 tuinen nodig, de andere heeft er 500 nodig. Dus en ik zie dat de kerstbomen liggen, want dat moeten we niet vergeten, hè? Ja, de kerstboom zullen we dus ook wel met de meedoen doen. Dit is een hele grote kerstboom. Ik zal eens kijken of ik hem... dat krijgen we net niet opgehuft. Nee, dat moeten we maar niet doen dan. Hè. Want dat is toch een flinke knaap, hè? Dat is een flinke, ja. Oh, en zo is dat niet verbinden? Deze is niet verbonden, hè. Nee, want er zal Annie niet meer wegjagen. Nee, dit is, goed. Dus in Lu, die hebben we al, die willen gewoon een hele grote boom hebben. Dus het is mogelijk. Merk je nou ook dat bij mensen de kerstvreugde van Gos is? Jawel, er zijn toch wel een aantal Lu die wat eigenlijk, toch de kerstbomen op het zetten zijn. En want ik hoor dat links en rechts overal al een veer op de mogen staan trouwens. Dus dan de vreugd is dan eigenlijk waarom zit er van nu de kerstboom vreugd? We gaan toch niet Sinterklaas vergeten, hoor. Ja, ik hoop het niet, nee, ik hoop het niet. Maar goed, om toch een beetje gezellig toes te maken. En, ja, want ik vond dat altijd, ik dat ding even terug in mijn jeugd, hoor. Chocomel met speculaas kreeg ze dan. Wow, nou, dat is toch geweldig. Heb ik veeldig, speculaas. Ja, ik heb wel zin in de speculaas met chocomel en dan denk ik weer helemaal terug aan vreugde. Vreugde wil zeggen dat ik me klaar ben te maken van een hoes te gaan. Ik zal zeggen, beste kijkers, bedankt voor het kijken. Blijf vooral gezond en hou eens in de gaten bij aanpoten met ons. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.